Vliende Wieke roemt Friesland de organisatie van het mondiale evenement nog mis. Indonesië maar nou in 2016 de World Sport of All Games organiseren. De oorkoepelende instantie van het sportbarren, Tavisa, wil ik wel stiegen onder de indruk van de Friese presentatie. Onder Guus Hiddink waar erin naar voren schoot. I'm sure that Friesland, which is a beautiful part of Holland, can organize these sports. And it would be wonderful if all the people of all culture can unite here in Holland. Ken je dat dan in 2,5 jaar in plaats van in 4 jaar? Nou, dat wordt heel gedraven. Ook op het financiële stuk wordt dat heel bot versnellen. Maar wij denken dat we dat van elkaar krijgen. De kosten bij de roerstop fjouwer rond 5 miljoen euro. Dat bedrag moet nou in korte tijd bij elkaar gebracht worden door Europa, de provincie, gemeenten en bedrijven. De organisatie had er likwijls vertrouwen in dat het geld op het kleed komt. Er zijn meerdere begruttingscyclussen oerhinnen nog. Dus dat is te dwaan. Het bedrag is ik net zo groot. Ik zocht naar evenementen dat je dat net met elkaar behappen kennen. Komt ik heel wat van waarom, dus zit ik een goed verhaal achter. En wij beschouwen het als een risicodragende lening vanuit de oerhiet. Omdat wij verwachten vanuit de deelnemers bijdragen het grootste pad of misschien zelfs wel het hele bedrag. Ik weet waarom betalen te kennen. Het is de bedoeling dat het evenement net alleen nog sporters uit Europa, maar uit de hele wereld naar Friesland loopt. De betrekking houden mij zo'n 10.000 deelnemers.